The summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there to touch your hair. Nou, tot ziens. Walk with me. All summer long we sang a song and then we strolled that golden sand. We varen 2 weken met deze pont. Hij is nabouwd bij de skipvaartje verderop. En ja, we zijn eigenlijk nog wat aan het wennen, maar het gaat redelijk goed. Ik ben tof skippers, ben al vrijwilligers. En ik ga ze wel in melden online van een berichtje op een Grauwster. Die zeggen van, hey, dat lijkt het best leuk. En nou ja, een mooi jobje aan voor een aantal keren. En dan keer los. Het is van 10 tot 6 jongens. Entree. En in het seizoen tot 10 uur. Dat zijn 2 shiften, dus van 10 tot 6 en van 6 tot 10. The autumn wind and the winter winds, they have come and gone. Ik ben verschrikkelijk beleefd, ja. Ja, maar dit mooie waar, nou, dat verveelt nooit hoor. En dan wil je maar eens wekken, maar het Swensie, dan ben ik al blij. Het is als net voor te stellen, hè. Hier week laat die op een grauwlijn als niet berekenen en dan hebben we dit schitterende waar. Dat is ja, heerlijk, heerlijk. Ja, dit verveelt ik nooit, dit verveelt nooit. Je weet weg wat daar, hè? I lost you to the summer wind. Dat is je hoort dus 12 pons, ja. Oh, treed al. Nou, zo zo. We gaan van ponsie naar ponsie, je hoort even. We lezen met de boot hier aan de boot. Dan gaan we zo even de ponsie even horen. Fietsen we weer. Zo'n mooi rondje. Those lonely days, they go on and on. 3 knipjes erin. And guess who sighs his lullaby? En dan mag je ondertussen de oren leeg gaan. Want zo ja, je zou die haven niet in. Het is heel leuk om ja, wat te doen voor de toeristen, ik voor de eigen mensen. En misschien wat wegwijs te maken in Grauw en omjouwing. Ik krijg hier een hoop fietsers. Werkmeesters van het recreatieoord, die dus graag even naar het dorp willen. Die steken even mooi kwaad door, dus die hoeven net heel lang om. En daar gaan ze wel een eurotje verhoren, dus daar kunnen wij varen. En hoe vaak ga je heen en weer op een dag? Nou, dus, ik heb nooit teld, maar 400 keer al gauw, denk ik. Ja, je maakt wel eens wat grappige dingen, maar ja, soms het paard ook wat buster, dus de klaas niet in op een racefiets. Ja, die moest er helemaal net wezen en die wie toch maar weer mooi was, dus ik dat vergezen even oorzetten. Soms gaan ze wel een kaartje bij hem, maar dan kunnen ze hem net goed lezen. Dus dan helpen wij eventjes. Warm summer wind. The summer wind. Ons bedrijf is gevestigd in het Zand, Noord-Holland. Dat is een klein dorpje tussen Schagen en Den Helder in. We verbouwen bloembollen, tulpen en lelies. En we zijn met de tulpen naar Friesland verhuisd omdat ja, qua gebrek aan grond in Noord-Holland ben we verder gaan zoeken en ben we in Friesland terechtgekomen. Nou, we hebben in het verleden ook in Zeeuws-Vlaanderen gezeten en daar zaten we in een akkerbouwgebied. Maar wij willen eigenlijk specifiek op oud grasland zitten, omdat daar de bollen gewoon beter groeien. Dus zodoende ben we weer verder gaan zoeken. Toen kwamen we over de Afsterdijk terecht en bij Makkum was het daar raak. Dus het is niet zo ver bij ons vandaan. En wat vindt u van de Friese grond? De Friese grond is gewoon goed, erg goed. Dus
Maar ik ben dik tevreden. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Sri Lanka. En hoe komt iemand uit Sri Lanka in de bollen terecht? Ik kom waarschijnlijk op een vluchtelingen hier op oorlog bij ons land. Toen kom ik hier. Nou, toen ben ik zit gewoon in het huis, maar ik moet werken, gewoon thuis dan wordt niks. Toen kom ik in de bloembollen terecht. De kwekers in Noord-Holland zijn steeds verder aan het zoeken om verse grond te vinden. Want er bijna meerdere kwekers zitten in Drenthe, in Overijssel. Eigenlijk trekken we heel Nederland weer door om goede bollengrond te zoeken. Gaan we dit plaatje dan ook meer terugzien in Friesland, denkt u? Als het aan mij ligt wel. Maar goed, dat hangt ook weer van de Friese boeren af hier, in hoeverre ze willen verhuren en ze grond over hebben voor ons. Het is wel een fantastisch mooi plaatje. Ja, ik hoop ook dat u een beetje reclame maken voor ons. Dat er nog wat Friese boeren zijn die zeggen van kijk, dat past mogen ons. jullie zelf doen met jullie product. Ja, nou, daar ben ik ook hard mee bezig. En hoe vind je het hier in Friesland? Ja, wel hele leuke mensen vind ik. Alleen een beetje taal, een beetje fris, weet je. Nee, maar ik vind het erg leuke mensen. Maar dat Fries, daar versta je geen fluit van, denk ik. Nou, 2 Friese mensen zo te praten, dat is wel een beetje moeilijk hoor. We krijgen ook heel veel mensen hier wel op het land te kijken en vragen stellen wat we doen zijn en waar we ook vandaan komen. Dat is erg leuk.